Er is net een bui overgetrokken en met een beetje geluk zie je misschien wel een regenboog. Er is nog een optisch verschijnsel in de vorm van een boog, namelijk de mistboog. Er zijn overeenkomsten, maar ook grote verschillen tussen beide bogen. Het witte zonlicht dat de aarde bereikt is opgebouwd uit verschillende kleuren. En iedere kleur heeft een unieke golflengte. Rood licht heeft bijvoorbeeld een grotere golflengte dan violet. En eerst zijn die kleuren niet zichtbaar, maar die komen pas tevoorschijn op het moment dat die zonnestraal het waterdruppeltje binnenvalt. Door het verschil in dichtheid tussen water en lucht wordt het zonlicht gebroken op het moment dat het die rand van de waterdruppel bereikt. En nu gaan die golflengtes een rol spelen, want iedere kleur breekt in een net iets andere hoek. En na een reflectie tegen de achterwand van het waterdruppeltje wordt het licht nog een keer gebroken en dan worden de kleuren van de regenboog zichtbaar. De mistboog ontstaat dus op dezelfde manier als de regenboog. Maar de kleuren zijn afwezig en die mistboog is soms zelfs helemaal egaal wit van kleur. En ook is hij vaak een stuk kleiner dan de regenboog. Dit komt omdat mistdruppels veel kleiner zijn. Als het stortregent, dan zijn regendruppels een paar millimeter groot. Dit is ongeveer de grootte van de pitjes van een appel. Als het motregent, dan zijn die druppels al 10 keer zo klein en mistdruppels zijn nog weer een fractie kleiner. Die mistdruppeltjes zitten dan ook dichter op elkaar gepakt en als die zonnestralen dan in dat mistdruppeltje vallen, dan worden de kleuren die er weer uitkomen, die gebroken kleuren, als het ware over elkaar uitgesmeerd. En dan zijn we uiteindelijk weer terug bij het originele witte zonlicht. Een stevige bui levert dus die grotere regendruppels op. Voor een mistboog moet het juist veel rustiger in de atmosfeer zijn, want dan kunnen die kleine druppeltjes in de lucht blijven hangen. Bij buien zie je dus vaak regenbogen en bij rustig weer met een hoge luchtvochtigheid heb je juist kans om een mistboog te zien. Om een regenboog of een mistboog te kunnen zien, is er wel één ding waar je altijd rekening mee moet houden. Voor beide bogen moet je namelijk altijd met je rug naar de zon toe staan. De ontstaanswijze van deze beide bogen is dus heel erg vergelijkbaar, maar de grootte van de druppels maakt het verschil. De mistboog is in feite dus het kleine broertje van de regenboog.